terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Culturu Open Mic in Suriname zowel Nederland. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940 of 06-4952-8228. Tot dan! Wil jij werken als verzorgende medewerker of huishoudelijk hulp? Heb jij niveau 1, 2 en 3? Schroom dan niet en mail je cv naar info@bernadettazorg.nl. Ja. Wat scheef? Ja, DVD En schijf. Daggy. Dan wordt jaren die Rumas. Je ziet dat er bijna alleen maar vrouwen hier. Ja. Je ziet toch, maar alle de vrouwen die usap takna. Jaja serana uma. Staat er wat voordeel giden mana oso en man ook wel liefde door de gedrag. Snap je toch? Dus dan gaat dit mee overhandig aan mevrouw Hart Ja. van Rumas. Dan gaat een heel team. Een paar moedertjes zijn er tussen. Ja, maar echt gezellige mensen. Ik denk dat jij zou panorike lijkt them man. Ja. Maar misap tak de alamala apwa patu en brada sa wande wa voorbeeld gidet dus we overhandigen dit namens een jarig bestaan van Bukaman met Culturu TV namens Vaderdag en namens Culturu.com overhandig ik dit aan u mevrouw. Nou, jee, hartelijk dank. Jullie wat is jouw baby daddy? En we gaan het afdraaien, we gaan kijken waar we nog het kunnen promoten. Zaterdag hebben we Vaderdag met 9 dorpen. Dus we hoeven 9 ook, die alle dorpen voor de kago. Dat sowieso man. Dat we lukken aan baby daddy, aan klinken daarbij. Maar ik jullie, papa, onze eerste papa kom hier. Is dat papa hoor? Jullie, jij bent verantwoordelijk voor een Vaderdag. Dat we draaien op publicity. Oké, we gaan kijken, zo zeggen we. Ja. Nee, dat we draaien zaterdag, alle de daddies daarbij, want de inhoud is sterk. Ik wil jou heel hartelijk danken, want inhoud is tak aan alles maar. Ja, toch is je bijna alleen maar dames. Jullie komt ik was aan via. Ik kom alle de passen op de chick. Ja, hij is één van. Ja, toch, moest zo. Hij is de vader van één vrouw, zegt hij. Ja, toch. En dan dat hij. Jullie contact was aan mooi. Dankjewel. Dankjewel, krachtig. Met gado den aan jou. Want alles wat je doet, wordt gado op de eerste plaats. En aan Libi Sawaka. Ja, sowieso. In haar leven. Dit is een man. Dit is een vrouw. Lakama, nog een trouw toch? Dat is dat afstippelintje. En wie zegt dat die trouw dat je haar in dikkie? Toch? Maar Mr. Blakama niet trouw. Dan doen we pot puntje. Wat meisje voor je een kies aan haar vrouw? Wat meisje? Cirkel. Dit is nou, wat gezin. Je was even geboren in de been. In de been klets of je in de been klets. Dit was het gezin. Jogwe of Ingwe? Dat is zo. Ingwe, dat we haar alleen ja. Alleen haar ja. Wil ik maasma, die afgeeft aan vrouw. Ik ben afgezet. Amepje, kontak je toe. Toen maar bang dat je. Amen, die bouwen het aan vrouw. Want je ja al wees Oké. Look op het ego, Juja, no ja 3 vrouwen aan apje. Oké, olibapis dat hier. Alleen het feit dat je op 3 vrouwen aan apje in gelukkig in lijn. Je lijn wil zeggen hierboven. Je pa is naar je pa en pa. Is naar je pa en ma. Ame vrouw, je vrouw, in pak is het chill. Mijn papa. Je pa. Mijn pa. Ame vrouw. Zo, dat gaan we weer toch? Hier, nog 2 vrouwen. Nog 2. Oké. Wat dat is ik pa. Je pa ame manga is het chill. Wama. Wama na mabe abi? 2. Two. Okay, you maba 2. Kan stop.
Alleen FIFA jak pata. Dus omdat ima met die China ete mama, je van met lang ete tu vrouw, ben je is een lijn. Dus no, you kom maar vallen. You get three. Akien ja, zo een boy de nou. A boy die zie, ik kan lukken. A boy die saya, if you don't go up for. Omdat no, weet ik wat ik cultuur fasi. Wat ik cultuur fasi. Nou yeye. Awa yeye edwe. And if you not cut a yeye, that I'm stop na me. Maar dan stop bij you wat if wat mijn Arabo is abi. Ik kan lukken wat yeye Carmine. No, oké, dat jongen het is je wacht lang afzien. Maar dit is een situatie. Een situatie komt terug. Het komt terug. Dus tegen de wanneer ik kan meet you, de begi. Dat zeggen we dan sneeuwen. Maar normaliter, wanneer ik het tegen... Dat is grappa. Ja, grappa met je tjara fifi vrouw. Atorikba toch? Meneer, Atorikba? Dat ben je of niet, Pino? Nee, of niet. Mama nanga papa, we make us sit down no man in baka wood. Puro man in baka, baby daddy why just mama why? We make us sit down no man in baka wood. Yeah, say for money, make up Culturu. Yeah. Atjintak mama, waar is papa? Al mijn vrienden hebben één. Shit man, zo reed. They know they didn't take. Big up Culturu TV. Let me know. Oh baby daddy, say make na mama. We make the mama na nga papa. We make up chin down no mangem baka woy. Uno mangem baka yeah, baby daddy why just mama why? We make up chin down no mangem baka woy. Yeah. They give me, they look me more the few. If me nanga me na one they no prating too. If me no look sorry, so lafu. If me nes don't tap me knock me tap then too. If me a principe nam snel like de luku. Den a me type one kwaliteit me suku. They make me genieten alla slechtheid me butu statistieken. Zoor me tak, loop den a wa musu. Die mama lose me. So me give mas ragado make a look me. Futang sorgu de chindi mi a banging. En alla mansa go take ye first tamanging. Saide make na mama. We lip like mama na nga papa. We make up chin down no mangem baka woy. No mangem baka. Oh baby daddy why just mama why? We make the chin down no mangem baka woy. Yeah. Dat a chin trouw a minister of een directeur. A trouw a leerkracht of een inspecteur. Dat je een bar van ayabe. Ja, je tijd is maar van ayabe. Of hij zingt pokoe, of trouw a regisseur. Of kan dat trouw president adviseur. Dat je een bar van ayabe. Ja, je een tijd is maar van ayabe. No unom kar de mahur. Tak de no verstandig. De no mahur lobby boom. Wan de no handig de mooi. Dat ding liep zo losbandig. Mooi shifa de la fumofo. De zo voltandig. Onroveni na wan pijn. Hij viel zo brandig. Kolokunede. Want hij gweving uit landen. De jepi moestaki heeft stempel uit krachten. Na luku van de prakten. Saide mek na mama. We lip like mama na nga papa. We make up chin down no mangem baka woy. No mangem baka yeah, baby daddy why just mama why? We make up chin down no mangem baka woy. Respect ik jaren de pa. Zij zorgen de pijn. Big up Seliman. Culturu.com. Check it!